Afgelopen week vond op de Golf & Country Club Geisteren het Nationaal Open Matchplay plaats. Dit golftoernooi is inmiddels al toe aan de 30e editie, waarvan 8-voudig Nederlands kampioen Bertus van Mook destijds een van de initiatiefnemers was. 30 jaar geleden, toen werd hier een groot toernooi gespeeld. En ze zei, god, we moesten dat eigenlijk elk jaar doen. En dat gaat niet, want een profkampioenschap, dat wordt eens ergens gespeeld en het jaar daarop ergens anders. Ik zeg maar, als een matchplay was er nog niet in Nederland, dan moet je het matchplay hier proberen te krijgen. En zodoende zijn we met de koppen bij elkaar gaan zitten. En toen is dit ontstaan, 30 jaar geleden. Het Nederlands golfkampioenschap bestaat naast Open Matchplay ook uit het Nationaal Open Strokeplay. Er zit één groot verschil tussen beide kampioenschappen. Als je strokeplay speelt, dan mag je dus over 18 holes al je slagen bij elkaar tellen. En dan is de winnaar die het de minste slagen heeft. Maar met matchplay speel je man tegen man. Dus als je een slechte hole hebt en de ander heeft 1 slag beter, dan heeft die andere gewonnen. En zo zijn de 18 holes dus eigenlijk 18 losse wedstrijden tussen 2 golfers. En diegene die op het eind de meeste holes gewonnen heeft, wint ook de wedstrijd op de baan van Bertus. Zoals de baan tijdens dit toernooi ook wel genoemd wordt en waar Bertus zelf ook graag is. Ja, het is geweldig. Wij hebben 18 holes baan en die holes die zijn een van de mooiste van Nederland, durf ik gerust te zeggen. En de accommodatie is fantastisch. En daarom wilden die pro's 30 jaar geleden, dat moesten we elk jaar doen, zeiden ze. We moesten elk jaar bij jullie kunnen spelen. En zo is het gebeurd, ja. De winnaars van de Nationaal Open Matchplay werden Mike Toro bij de heren en Ian Forrester in de seniorencategorie. En de Geisteren Open die werd gewonnen door Janine Lomme.